Hoeveel diks hebben we gedaan, jongens? Beste kijkers, welkom bij een nieuwe video. Vandaag weer Kingdom. Yes, we zijn er weer. Ik ben zo trots. We beginnen natuurlijk weer dansend. En zoals je ziet heb ik hier de berg weggehaald voor de farm. Tenminste, dat was de bedoeling dat de farm hier zou komen. En toen dacht ik van, wacht eens, ik zie zo'n episch beeld hierin. En dat, ik vond die boog vet. Ik dacht van, nou dan ga ik dit bouwen. En dan dacht ik van, bam, ik ga het hier gewoon binnen zetten. Ik ga het gewoon ondergronds doen. En nou, zoals je ziet zie je allemaal weed. Oftewel granen. Ja, granen. En hier heb ik nog een pad, zodat ik hem eigenlijk gewoon nog aan de achterkant kan lopen. En dat ik hem nog uit kan breien. Ik heb nog meer ideeën hiermee, dat ik bijvoorbeeld ergens in de hoek of zo, dat ik een trap naar beneden ga maken. Dat ik bijvoorbeeld nu de wheat hierboven, daaronder de wortels, daaronder weer de potatoes, enzovoorts, enzovoorts. Ik denk dat het gewoon echt sowieso awesome gaat worden. En wat ik hier wil gaan maken is echt gewoon eigenlijk mijn huis. Dus dat huis, maar dan 3 keer zo groot. Ja, van dit uitzicht. Ik dacht van episch, gewoon episch. Ja, maar wat ik ga halen nu is glas. Tenminste, ik kan geen glas halen, ik weet het. Maar we gaan glas halen voor Iro, voor de poort. Of tenminste, ja, de deur, die open gat van mijn tunnelgrot. Wat, hoe je het wil noemen. En ik heb jullie de dinmap nog niet laten zien. En ja, we kunnen hier halen. Tenminste, hier het zand van halen. Eigenlijk heb ik geen zand nodig hoor, maar... Het glas wil ik in een speciale kleur hebben en dat is lime green. En hoe je lime green kan halen is door cactussen te gaan koken. Waardoor je dus van green dye krijgt ofzo. En van green dye moet je dan boommeel erbij doen ofzo. En dan heb je lime green. Zoiets is de bedoeling in ieder geval. Dus dat gaan we eigenlijk deze aflevering proberen te doen. Gaat ook wel lukken denk ik. En... het is niet heel moeilijk. In ieder geval glas heb ik genoeg. Eigenlijk had ik misschien glas in de oven nog kunnen doen. Glas in de oven, wauw. Ik bedoel zand in de oven. Maar we moeten gewoon zorgen dat we deze biome gewoon doorheen komen. En ja, dan. Ik kan niet eens meer normaal praten, jongens. Ik ben gewoon zo enthousiast dat die farm gewoon zo fucking nice is geworden. Echt gewoon zo blij ermee. En let's go. En we gaan... even kijken, als het goed is, als ik hier overheen steek, dan komen we bij de... hoe heet die biome? Kom op jongens, vertel het mij. Acacia, de savanne. De savanne. En als het goed is, moet het hier achter zitten. En als het niet zo is, dan ben ik fucked. Dat zou best kunnen hoor, dat ik dat ook ben. Misschien, even kijken, hoe ver was het nou? In ieder geval, het is deze kant op, dat weet ik wel. We zijn maar een paar minuten bezig. En ik probeer jullie aan het praten te houden. Even kijken, hebben we nog een leuk nieuwtje van de dag? Nieuwtje van de dag. Nou ja, het gaat wel lekker. ja, dan moet je zeggen, wat gaat lekker? Nou, op zich, de kanaal gaat echt lekker. Ik zie de views stijgen enorm. Volgens mij is er een bug met de livestreams ofzo, want dat groeit ook echt als een weet ik veel wat. Dus ja, alleen maar nice natuurlijk. Veel leuker. Even kijken. Oké. Dem, eten. Volgens mij ben ik echt gewoon verdwaald hoor jongens, dat kan ook nog. En dat hoop ik niet. Want ik heb cactussen nodig. Cactussen. Oh my god, ik denk dat ik verdwaald ben. Ik denk dat ik zo meteen echt gewoon die dimmap erbij moet pakken ofzo. Even kijken. Als ik nou op deze berg ga staan. Wat zie ik dan? Vertel het mij. Nu. Vandaag. Kom op. Vertel mij. Oh kijk. De berg helpt me. Dankjewel berg. De berg heeft mij geholpen. En nu moeten we ook nog straks de terugweg vinden.
En dat is iets minder. Maar gelukkig hebben we een teleport. Ik ben weer alleen. YOLO. Oké. We kunnen eigenlijk ook gaan lekker cactusfarm maken. Voor als we natuurlijk meer cactus willen hebben. Ja, ik weet niet wat je aan cactus hebt. Het is een sierplant. En je kan het misschien als prullenbak gebruiken. Of... wat kan je cactus nog meer? Ja, voor glas, maar... Oh, dat lijkt die. Jongens. Het is even special effects met zelf eigen dingen toegevoegd. Holy fucking shit. Ik ga een cactus halen. En wat vind ik? Een motherfucking tempel. Ik denk dat ik deze wel mag zoeken. Het is toch... ja, het is toch gewoon een vrij gebied. Ik heb even zand nodig. Met mijn iron shovel hak ik lekker zand. Hak ik graaf. Nou, en het is zo vet. Ik denk dat het wel genoeg is. Want we gaan... kom op. Ja, natuurlijk. Het is zand. Oh my god. Kan ik niet eens normaal zand plaatsen, jongens. Toef, toef. Oh my god, dat trappetje. Oké. Ik weet nu al... uitkijken. Yep. En dan was het via deze volgens mij. Naar binnen gaan. Ja. Hoppakee. Beste kijkers. We gaan de bom ommantelen. Goed. Cool. Sorry, ik wil het gewoon meenemen. Ik neem alleen deze vier mee. Zo, dat was hem. En, oh my god. En op, op. Oké, pakken we de chesten. Enchanting knockback, holy shit. Rotte flesh. En we waren voor de volgende bewoner. Dat... zullen we alles gewoon dichtbouwen, zodat het lijkt of het... ja, dat gaan we doen, jongens. Zo, zo. Oeps, oeps, zo. Dan lijkt het net of wij niet zijn geweest en dan komt het in een volgende video van iemand anders. Iron. En dan komt hij hier beneden en dan denkt hij, oh kut, what the fuck, wat een kut drops. Ik vind het nu al grappig. Holy shit, zie je dat? Sharpness 3. Een fire aspect. Oh my god. Bonus nemen we ook lekker mee. Oké, dan moeten we zo netjes mogelijk naar boven bouwen. Even kijken, hebben we nog smoothstone? Kijk, het valt natuurlijk niet op, omdat... op, op. En wat is dit dan? Sandstone. Sandstone. Kijk, het valt niet op. Oké. Oh fuck. Kijk. Of we niks hebben gedaan, jongens. Ik moet even dat kwervel hier ook even weghalen. Kwervel, ik bedoel zand. Kijk, guys. En zo vernietig je wat je dat we niet hebben ontdekt. Oh, dit vind ik zo geweldig, jongens. Oh my god. Niemand, ik weet nu al zeker dat er iemand anders deze ook gaat ontdekken. En vinden ze alleen maar rotten flesh. Dat ik er niet nog meer eigenlijk bij kunnen doen. Oh wow, dit vind ik gewoon leuk. Dit vind ik echt gewoon grappig. Maar ik weet zeker dat mensen mijn video's gaan kijken van waar ik hiermee op de server speel. Maar mijn video zal later komen, dus dit vind ik zo grappig. Wauw, jongens. Oké, dit is gewoon grappig om te doen. Dit is eigenlijk gewoon je medespelers trollen. Troll, troll, troll. Want ik weet zeker, ik ga gewoon lachen. Als ik dit in een video zie, dan zet ik er sowieso een comment onder. En help me even herinneren, jongens, want dit is dit vind ik wel grappig. Ja. Tenminste, ik weet niet of het in de video zou komen. Ik weet niet wie er dichtbij zit bij deze baan. Even kijken. Als ik die kant op wil, volgens mij niemand. Dus dat is wel jammer. In ieder geval, als het in een video komt en iemand gaat hem looten, hebben wij het al gedaan. Hé. Hey. En ik weet totaal niet de weg terug. Dus we gaan gewoon lekker genoeg cactus halen. Sorry. Oké. En dan... wat zie ik daar dan? Wat zie ik daar? Pompoenen. Hadden we al pompoenen? Dat is de vraag. Even kijken, hadden we al pompoenen? Pom, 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 pom. Volgens mij hadden we al pompoenen. Op, op, op.
Holy shit, kijk die skeletons. Dat zijn de bewakers, jongens. Ren weg. Nee, wat ik ga nog deze hier ook boven. Oh, oh. Het zou ook grappig zijn, denk ik, om alle cactussen weg te halen. Tenminste, het wordt straks misschien iemands kingdom biom, zand. Ik weet niet. Het is wel dichtbij bij mij, dus waarschijnlijk in het begin nog niet. Boom. Boom. Oh my god. Zag het er episch uit? Kut, vergeten. Kijk. Hey, acacia hout. In ieder geval, dan neem ik jullie ook gelijk mee op avontuur. Ik ga zo wel de barb gebruiken, want ik heb geen flauw idee hoe ik thuis kom. Echt niet. Totaal niet. Hop. Hop. En, oké. Nou, zodat jullie het weten, ieder kingdom heeft één warp. Maar dat is echt alleen hun eigen warp naar hun eigen city. Oh my god, ik kan ook geen meerdere homeset ofzo, dus Maak je maar geen ongerust daarom. Dat is ook geen Nederlandse zin. Maak je maar niet ongerust daarom. Is dat beter? Ik heb geen idee, jongens. Volgens mij heb ik hier al een keer eerder gelopen. Volgens mij heb ik hier bomen weggehaald. En toen ik hier bomen weggehaald, die kant of. Zal ik lopen? Zullen we lopen? Denk je echt dat ik ga lopen? Nee. Zo, dan zijn we thuis. Oops. Nou, zoals jullie weten. Oh. Ik heb ook wat slimes gehaald. En emeralds gaan hierbij. Sowieso deze boeken, man. Wauw. Echt awesome. Gold. Oh my god. Gold horse armor. Zo wel nice. Oh, potato. Niet aan de plant. Cactus. Cactus is speciaal. We gingen gewoon dat glas maken. Hè. Dus ik gooi wat zand in de oven. Zand in de oven. Hadden we niet nog glas? Zo, 16. Oh, dat heb ik daar niet gedaan. 12. Wat ruimt er op 12, jongens? 12. Huh? Ja, handige feitjes. Helemaal niet. Oké, zand. Oh, dat is zandstone. Nice. Zitten we daar neer. Hout. We moeten even alles sorteren. We hebben geen steen. We hebben wel bende. TNT hoort op bij bende. Holy shit, dat waren veel bones. Iron komt hier boven. Volgens mij had ik hier nog glas in zitten. Glas panes. Gewoon glas hier. Oh, die moeten ook koken. Tenminste, kunnen we hier iets van maken? Nee, oké. Okay. Dan bewaar ik de helft. Hoppakee. En stop ik hier zo de helft in. En hierboven de helft. En dan gaan we deze zombie killen. Kill de zombie. Sterf. Yes, oké. Okay. Oh my god, nog één. Had ik niet verwacht. Hup, sterf. Come on. Yeah, bitch. Oh my god, de creeper. Wacht even. Oké. Okay. Come with me, bro. Oh my god, zag je die explosie? Dat was zo episch. Nou, dat was ik zelf weer, die val. Viel. Ik ben zo goed in Nederlands, jongens. Echt waar. Even kijken. Glass. We kunnen ook glass maken, dus. Oké. Dit ziet er zo weird uit. Oké, maar als ik de crafting table pak en dan zo nu deze zeg maar doe. En dan die zo. Dan krijg ik donkergroen en dat wil ik niet. Dus dan moeten we bones pakken. Dit is. Oh, die wil ik wel bewaren. Kom. Oké. Bones. Oké, twee bones. Is dat genoeg? Dan krijgen we 6 stuks uit. En als we dan die zo hier. En dan hierbij. Dan krijgen we lime dye. Dat is echt wat we willen. En kunnen we zo. Zo. Nee, zo. En 24 lime grass. Oké, is goed. Is genoeg. Cactus. Cactus meneer, zo. Cactus. En lime dye stoppen we gewoon lekker hierbij. Net zoals cactus dye. Weer die. En dan hebben we dus zo. En dat laten we lekker doorkoken. En gaan we lekker de glas plaatsen. Lekker de glas plaatsen. Oh my god, het ziet er zo episch uit.
Ik denk dat dit gewoon ook echt gewoon goed eruit ziet ofzo. In nacht, zowel nacht zoals dag. Sterf. En dan zal ik de fundering gaan zetten voor de boom. De fundering zetten voor... Oh my god, dit ziet er echt apart uit. Oh my god, ik heb er één. Oh my god, dat is mijn lichtje. Volgens mij zit er... Ah, fuck jou. Oprotten zombie. Ben er nog meer vrienden? Oh, ik had meer glas nodig, zie ik. Oké. Even kijken. Oh my god, het zijn er eigenlijk gewoon twee verneukt, weet je dat? Oh my god. Oh, dat komt gewoon omdat het plusje niet is. Is dit awesome? Ik weet het. Is dat vet? Jongens, is dat vet? Nee. Zo. Inkijk gaat, oké? Ik denk dat het op zich wel vet is. Zo. Dan moet ik nog twee deuren vinden. En dan nog aan die andere kant vullen. Even kijken, ik heb er 3 verneukt, hè. Dus het waren 24. Dus dan heb ik er nog ongeveer 24 nodig of zo, 25. Oh, die heb ik niet nodig. Zo. Oké, dus dat. En nou, zoals jullie al hebben gehoord, ik ga hier dus de fundering zetten van mijn huis. Fundering, dat zijn gewoon de palen, de eerste beginpalen. Hoe ik mijn huis wil hebben en dan, oh my god. Misschien dat ik al een deel van mijn huis ga bouwen, hoor. Want ja, op zich, dit zijn een soort update video's die ik doe met jullie. Nee, je server. Dankjewel. Alles, oh my god. Ik moet diamonds vinden, meer dan... Oh my god, we kunnen een witch killen, jongens. Witch, sterren voor je land. Oh, redstone. Give me the redstone, bitch. Oké. Inhakken op die skeleton. Oh, no hits, bitch. Dit gaat zo goed, jongens. Laat mij nooit meer spelen. Oké. Dit is de nachten zijn gewoon het ergste. Heb je hier eigenlijk al een slime gezien? Dat is de vraag. Ik zie nu weer een creeper. Oh, nee, niet weer. Ik wil gunpower. Gunpower. Nee. Jawel. Gunpower. Nice. Die heb ik niet nodig. Oké. Eerst gunpower. Eerste gunpowder, yay. Dat is ook echt letterlijk de eerste gunpowder. Waar jullie ook bij... wat is dat? Bij betrokken zijn? Even kijken, waarom loop ik hier binnen? Ik ga de aflevering afsluiten, jongens. Ik ga jullie serieus bedanken voor het kijken naar deze video. We moeten eindigen met een dansje natuurlijk, net zoals elke aflevering. Oh, zo awesome dit. In ieder geval... Vergeet die like niet als je dit gewoon een awesome video vond. En gewoon leuk vindt natuurlijk om te kijken. Abonneer als je meer wilt zien, zoals de volgende Kingdom series. Of andere dingen op mijn kanaal. Bam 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 bam. Ja, kijk gewoon lekker. En vergeet gewoon niet te abonneren dan. Daarom, als je meer wilt zien. En dan zie ik jullie later weer. Dus, yo, later jongens.